Happenings uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Het vaccin tegen COVID-19, de ziekte veroorzaakt door het coronavirus, zal in het eerste kwartaal van volgend jaar verkrijgbaar zijn. Dat meldde Extra vandaag. Op 8 december vond er een ministerieel vierlandenoverleg plaats tussen alle ministers van Volksgezondheid in het Koninkrijk. Tijdens het overleg is besloten om werkgroepen op te richten die met voorstellen moeten komen over hoe het vaccin op de eilanden in het Caribisch gebied opgeslagen en gedistribueerd kunnen worden. Nederland draagt zorg voor het verstrekken van het vaccin aan de eilanden en staat ze ook bij met expertise en ander benodigd materiaal. De Nederlandse premier Mark Rutte raadt alle Nederlanders af om een nieuwe vakantie naar Curaçao te boeken. Nu even niet doen. Op Curaçao zijn het aantal besmettingen nu echt hoog. Reizen daar naartoe alleen als het heel erg dringend is, zei hij gisteren tijdens een persconferentie in Nederland. Door een toename van het aantal besmettingen met het coronavirus op Curaçao is er een verhoogd risico. De kleur van Curaçao is daarom aangepast van geel naar oranje. Het Rijksinstituut voor de Volksgezondheid en Milieu vindt het niet noodzakelijk dat huidige bezoekers op Curaçao direct naar Nederland moeten terugkeren. Bij terugkeer in Nederland moet men wel 10 dagen in quarantaine. Als gevolg van de beslissing van Nederland om Curaçao op code oranje te zetten, heeft reisorganisatie TUI alle vakantiereizen naar Curaçao tot en met 22 december geannuleerd. De minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina acht het niet onmogelijk dat door minder toerisme enkele hotels en restaurants op het eiland de deuren moeten sluiten. Hij roept iedereen op om zich aan de regels te houden zodat het aantal besmettingsgevallen snel zullen afnemen. Alleen op die manier kan Curaçao op korte termijn terug naar code geel, aldus de minister. Op 14 december zal de regering van Curaçao op basis van een evaluatie een besluit moeten nemen over de maatregelen om een aantal besmettingsgevallen met corona terug te dringen. Het ligt eraan hoe we ons gedragen, of we de feestdagen aan het eind van het jaar in alle vrijheid of in een lockdown zullen vieren, zegt functionaris van het ministerie van Economische Ontwikkeling Ronnie Cornelis. Gisteravond hebben functionarissen van de politie en het ministerie van Economische Ontwikkeling geconstateerd dat nog steeds op verschillende plekken alcohol via de achterdeur wordt verkocht, ondanks dat er een drooglegging geldt voor de horeca. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable, swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. De woordvoerder van het Openbaar Ministerie, Roderick Gouverneur, bevestigt tegenover de Extra dat de man die afgelopen weekeinde in een plas bloed is aangetroffen in zijn huis aan de Zaantjesteeg in Otterbanda niet door een misdaad om het leven is gekomen. Hij stierf een natuurlijke dood. De politie trof de man zondagavond in zijn huis aan. De man had een paar dagen daarvoor een klacht ingediend over ernstige mishandeling. De situatie rond de stroomvoorziening op het eiland is weer gestabiliseerd. Dat meldt de Aqualectra in een persbericht. Aqualectra zegt hard te werken aan het stabiliseren van de stroomvoorziening. Ook vindt er een onderzoek plaats wat nou precies de oorzaak is geweest van de blackout van 2 dagen geleden. Op deze manier hoopt Aqualectra de geëigende maatregelen te kunnen nemen om dit in de toekomst te voorkomen. Daarnaast meldt het water- en elektriciteitsbedrijf dat ze de geëigende passen nemen om de veiligheid van hun werknemers te garanderen in verband met de COVID-19 gevallen op het eiland. Het
Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.